Rustig dan. Rollen moet in twee richtingen. Geen rollen. Gewoon en opstaan. En dan lang doen. Of gebleven blijven. Hang een beetje van een verf af. Als je een 20 klokken rijden. Zit het beu, jongen? Zit precies beu, hè? Ja, kom het. Hangt er vanaf van waar het licht komt. Wat de gunste raam is, dan moet er thuis schilderen. Zit een beetje beu aan het worden. Ja, ventje. Moet een beetje beu aan het worden. Dat zijn verven, hè? Kleuren, volgende kleuren. Als je een muur schildert, hè, kunnen ze niet licht omhoog. Een beetje beu aan het worden, hè? Die donkere en in koolsten is het. Allemaal zo is het. Zo aan. Ik wil er altijd met deluxe, hè. Deluxe. Ja, hé, dat lijkt niks. Dat springt ook niet. Dat Dunne verf, hè? Hè? Dunne verf, hè? Duur wel, ja. Dun. Nee. Ik denk dat wel, hè? Ik heb steeds een paard.